Fundación nos tem para outro, esse man que estava tendo não sei, um congresso, uma conferência, riba é ajudança, na estanco tá dando ajudança, é hulp, na é hulpverleners. Se você não acorda, a fundação nos tem para outro, então fundação que tá dando guia, na gente muito na necessidade, drogadicto não, pero ora para dando ajudança, Kiko awo abo para dando ajudança por hasipabo. E tem caso aqui nós assintamos a ver com a senhora Sônia Baromeu de Fundação nos tem para outro e nossa querida Lenda Terpstra. Lenda, welcome to the Hop Curaçao. Machadão. Ok, Lenda tá nasce na Curaçao, ela vive na Curaçao e sua ajudança tá de grande valor agora aqui para ora nossa papia de dar informação, dar guia, e conselho que está dando. E nós mês tem para complementar outro. E tem caso aqui, Lenda que está de Fear, tem na Curaçao para ajudar-nos. Pero nós vamos começar com Sônia. Sônia, uma papia rua picava, outra vou ver. Sônia, conta-me que nós estamos. Ano passado, na luna de abril, a Fundação nos tem para outro, há 35 anos de existência, maneira bo avisa que está dando ajudança na drogadicto na, anto drugsverslaafde na, anto também ko ihene moena den crisis. Anto durante die 2 dias de conferência, Lenda estava a keynote speaker, anto Lenda a papia over de relationeel geweld. Anto kike seita, anto e título de conferência estava também Intergenerationele overdracht. Sim, intergenerationele overdracht. Bo awaro bati, bota bati boyu tabay bati so you Ito cadena. Cadena. Ito ketting ita. Ante ora lenda a papia, mas a amplo mes compa doorbreek e patrontje, compa stop e patrontje e nana. Ante hopi bia tambe la papia tambe bisando di una etabini, eta moeilijk pa doorbreek. Pero tem momento botin ko kumisa ergens pa boyega na jet. Anto después die conferência, die conferência dapat pa hulpverleners nang kiko nang tinko bay hasi ko epati e denang proprio trabalho. Anto den formulário de avaliação, a maioria gente escreve nos te ajuda a vítima, nos te ajuda a cliente. Pero quem te ajuda? Quem te ajuda nós? Anto basari ba parte e dor cosa bini di differente ângulo, dus quando persona nang kwa baya conferência, não tá niks te maken com outro, solamente ding zorg. Pero individual voor die outro, nang tu raskibi, we help de hulpverlener als de hulpverlener hulp nodig heeft. Anto asine anya pasa mayama Lenda, to Lenda to turora na Curaçao. E cada dia com Lenda bini Curaçao, Lenda tabi sami. Si boso nang ting algo tópico of bos nang kesa di maskos punta nos di 4. Anto mabay bisita stichting 4. Par di bia anto mita mira ay nanang kung nos ting kuyuda is nang na Curaçao panos tami po llega na parte nang di dança. Anto asina Lenda aqui abinin to Lenda a preparar workshop. Eigenlijk loop een mini conferentie workshop eta bata hopi prático. Anto camina Lenda a papia over die onzichtbare koffer. Dus een maleta invisual. Anto tabisa hopi bia referência dibo como ta trata e cliente tabini dibo maleta. E maleta ko nyuene no tamira ko botakana ko ne. Anto ayer Lenda a habri e parti tu rende queda. Oh, asina que mendi simita irritariba e cliente que casoso de come tem passado. Anto Lenda tabu by back, by wak pabo mes, daqui ko te kosnan ko botingo direita, ko botingo duna. Sim, nós podemos de Lenda mesmo também. Lenda, je bent van Fear. Je hebt een goede band ook met Aruba. En is het nu dat je hier op Curaçao ook de hulp is? Of ben je al jaren bezig hier om die hulp te geven aan Curaçao? Eigenlijk al jaren. Al jaren, Ik dacht al
8 jaar geleden dat we als 4 ons hebben aangesloten bij de Alianza. En toen ook hebben gezegd, als er hulp nodig is, als er ondersteuning nodig is, dan willen wij die graag bieden. Sonja heeft al iets gezegd, hè? 4 is een landelijk expertisecentrum op het terrein van geweld in afhankelijkheidsrelaties. Hele mond vol, maar het wil eigenlijk zeggen vrouwen, mannen, kinderen, meisjes, jongens die te maken hebben met huiselijk geweld, seksuele uitbuiting, kindermishandeling, vroegkindelijke traumatisering, mensenhandel, seksuele uitbuiting, ondermijning. Al deze onderwerpen behandelen wij binnen 4 als landelijk expertisecentrum. En wat doen wij? Wij bieden jeugdhulp, crisisopvang, we hebben shelters, maar ook meteen de GGZ-behandeling. Want je ziet heel vaak dat mensen die heel veel hebben meegemaakt, vrouwen die niet alleen mishandeld zijn, maar ook seksueel misbruikt zijn, als die niet de behandeling krijgen om hun traumaklachten, om die onder controle te krijgen, zie je dat dat ook weer overgedragen wordt op de kinderen. En zoals Sonja net uitgelegd heeft, die cirkel, dat patroon van geweld moet je ergens gaan doorbreken. Dat het geweld gaat stoppen. Je wil die hele intergenerationele overdracht aanpakken en dat stopt. Vanuit 4, ik heb eigenlijk, ik ben de founding mother van 4. En ik heb eigenlijk vanaf het begin gezegd, Curaçao is mijn eiland. Ik ben hier geboren en getogen. Daar waar Curaçao of de eilanden in het Caribisch gebied ondersteuning zouden kunnen gebruiken, dan wil ik dat heel graag voor mijn moederland ook doen. Dat wil ik ook teruggeven. Ik heb mooie herinneringen. Ik kom 2 of 3 keer per jaar kom ik naar de eilanden. En daarom ben ik ook op Aruba bij het kindertehuis 8 jaar geleden begonnen 2 keer per jaar vrijwilligerswerk daar te doen. En dan gewoon te kijken, wat is er nodig? Waar kan ik bij helpen? Jullie geven aan wat er nodig is. Ja. Zo ook met binnen Alianza. En dat betekenen we voor bijvoorbeeld Jean Henriques voor haar stichting. Maar ook voor Nostaipa Otro, wat we in een samenwerkingsovereenkomst hebben vastgelegd. En dat doen we vanuit 4. Maar ik doe het ook vanuit mezelf als persoon. Als 4 het niet meer zou doen, dan blijf ik het gewoon doen. Omdat ik vind dat het belangrijk is dat we, als we praten over het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden, dan moeten de verschillende landen van het Koninkrijk elkaar gewoon ook helpen. En ook helpen omdat je wil helpen. Ja, zeker. En het liefst, wat mij betreft, met gesloten beurzen. Ja. Dat je gewoon de kennis die je hebt over en weer. Want het is niet alleen geven, het is ook heel veel krijgen. Je krijgt ook, hè, dat zie ik bij sommige medewerkers van 4 die ook meekomen, die het ook vrijwillig doen. Die hun vakantiedagen opgeven en zeggen, ik ga ook wat dingen doen. Dan zeg ik altijd, maar wat je leert bijvoorbeeld op Curaçao of op Aruba, is culturele sensitiviteit. Je eigen waarde ook een beetje ter discussie kunnen stellen. Zeker. Er zijn meer wegen die naar Rome leiden. En niet denken dat dat wat we in Nederland doen echt altijd beter is dan wat er hier gebeurt. Dat vind ik heel belangrijk. Dus ik vind ook dat ik zelf, maar onze medewerkers, ook heel veel leren door hier te ondersteunen. Zeker. Heeft u een beeld van het probleem hier op Curaçao als we praten over geweld? Of alles eigenlijk wat de hulpverlening mee bezig is? Heeft u een beeld hoe het hier in elkaar zit? Het beeld wat ik heb, want wij vangen ook regelmatig vrouwen en kinderen in de samenwerking uit het Caribisch gebied op in Nederland. We hebben een voorziening in Leeuwarden, in Capelle en in Rotterdam. Wat ik zie is dat er op de eilanden hier heel veel geweld in afhankelijkheidsrelaties is. Veel seksueel geweld. Veel seksueel geweld, veel seksueel misbruik van kinderen en jongeren. En als je eenmaal seksueel misbruikt bent of er is aan je gezeten, dan laat onderzoek zien dat je 50% kans hebt om, maar met een mooi woord te spreken, revictimisatie. 50% kans dat het opnieuw gebeurt. Ten opzichte van iemand
die er nog nooit mee te maken heeft gehad. En als je je dat realiseert, dat moeders, maar ook jongens, vaders, te maken hebben gehad met seksueel geweld, hun kinderen daar niet goed tegen kunnen beschermen als je het zelf niet verwerkt hebt en als je het moeilijk vindt om erover te praten. Want je ziet ook, dat is overal, maar zeker ook hier, dat mensen het moeilijk vinden om te praten over wat hun gebeurd is. Zeker. Wat hun is aangedaan. Dus de schaamte, en dan krijg je ook blaming the victim. Wat maakt dat jij als vrouw daarmee te maken had? Ja. Wat maakt dat jij als meisje... Ben je niet een beetje uitdagend geweest? Wat heb jij gedaan? Dat blaming the victim is een heel vervelend, hardnekkig probleem. Als we niet tegen elkaar gaan zeggen, volwassenen moeten met hun handen van kinderen afblijven. Die gaan niet seksuele handelingen verrichten met kinderen en met jongeren. En als dat gebeurt, dan is die volwassene altijd verantwoordelijk en die is fout. En niet te toe gaan dekken en zeggen, ja, maar het meisje was wel... Je wil niet weten hoe vaak ik dat heb gehoord. Ik weet Het meisje was wel een beetje vroeg rijp. Ja. Dat Ze loopt meisje een beetje naakt. Ze was in een ze ging in een donkere straat gaan lopen. Ja, Dat soort dingen krijg je. Ja. Dus de victim... Onacceptabel. Onacceptabel. En daar, als jij zegt, wat zie je hier op het eiland bijvoorbeeld, daar hebben we echt iets in te doen. Ja. Dat we zeggen, en dat is een no-go area. Gewoon met je handen van kinderen afblijven. Geen seksueel misbruik, geen seksuele handelingen. En als je dat doet, dan zit jij als volwassene aan de verkeerde kant. En dat willen we gewoon niet hebben. Kinderen beschermen en in plaats van ze de schuld geven, ontschuldigen. Tegen kinderen zeggen, het is niet jouw schuld. Het is niet jouw schuld, het had niet mogen gebeuren. Sorry dat we je niet hebben kunnen beschermen. Dat is een hele andere boodschap. En dat is waar we naartoe moeten met elkaar. En in deze workshops ging het natuurlijk niet alleen over seksueel geweld. Alhoewel je weet dat de mensen die de workshop volgen, er ook veel deelnemers zijn die zelf ook vervelende ervaringen hebben. Ja. Of met echt forse mishandeling of met seksueel geweld. En dan wil je ook de hulpverleners niet alleen ontschuldigen, maar ook ga kijken in jouw onzichtbare koffer. Ga naar je ervaringen toe, dat ze een plek kunnen krijgen. En dat je niet dezelfde fouten maakt als die andere volwassenen hebben gemaakt. Dat je eigenlijk het verhaal gaat reproduceren. Ja. Dat jij ook tegen kinderen gaat zeggen, maar jij had beter op moeten letten. Zeker. Of jij moet. Dat vraagt om reflectie. Dat vraagt om in de spiegel kijken. In je onzichtbare koffer kijken. Wat heb ik meegemaakt? En daar hebben we, vind ik, heel mooi aan gewerkt in de workshops. Dat mensen uitgenodigd zijn. Als je voor een ander wil zorgen. Als je wil hulp verlenen. Moet je ook voor jezelf zorgen. Ja, hoe kan je voor een ander zorgen als je niet eens voor jezelf... Voor jezelf zorgen, zeker. Gaat niet. Dus dat voor jezelf zorgen is heel belangrijk. Ook om te voorkomen dat mensen burn-out klachten krijgen, uitvallen, ongelukkig zijn uiteindelijk in hun werk en heel veel stressklachten hebben. Nou, ik ben er blij om, ik ben dankbaar dat Sonja het organiseert. Niet alleen van ons tijd bij Otro, maar eigenlijk voor de hele zorgsector. Voor de hele zorgsector. En dan ben ik dankbaar dat ik daarin van betekenis mag zijn. En dat ik een klein beetje kan helpen. Ja. E dat in hoop hier in de presente na ja, sim. As schrijven in totaal, as schrijven in mais ou menos uns 70 gente. Sim. As schrijven in verdeeld over die dos dias na. En hindi na tawata vanaf juffrouw die school, remedial teachers, abogado, psychiaters hebben ingeschreven, hulpverleners. Sim, so tudo aí na kuta bem de contato com na missão dança. Então não tá me da cana é maleta invisível. Invisível, sim. Então é bonita de eu estava tá ayer na conferência caminha onde é participante na avisa. Estava tá dúvida. Ga naar de workshop, niet naar de workshop gaan, want eigenlijk nos te doen een servicio, pero nos te doen een hulpverlening. Pero ora ele tende, ora linda a papja. Je moet aan jezelf werken.
Je moet zelf hulp van jezelf krijgen. En la bisa awor e la comprende, tom abogado, awor e la comprende. Com e também com werk na sumes, com e período su cliente nan kuta bene cerca de. Sim. Anto e parte hopi bonita lenda alaga nan traha opdracht. Kiko ta hasibu kriebelen. Kiko ta hasibu met energie. Kiko ta hasibu wat bisa dat kan ik niet aan. Dus boodschap maar bomes kiko ta is symptomen nan, de kenmerken nan, ku abo te reconocer ora botin ku trata ku cliente. Paso ma hopi bia e hindi nanta mira na mes ting cliente. Anto nanta proyecta riba e cliente ng frustración. Sí. Paso ma hopi bia ba tatende de cliënt is zo falta, meneer Linda te bisa. Het is jouw schuld, het is mijne niet. Te abot als die vervelen. No, wat zit bij jou? Eigenlijk die geboting ko traha riba je, pabopodoen om yung hulpverlening. En to asin ita dat ding wopi di inen ko papia ko te bisa. Awor misa na kikong mitabay traha. Paso nunca minotini di mi onzichtbare koffer. Pero tati cierto cosa de mi cover ko amo los llami ko mino por aduna union cuido. Sí. Y ahora aquí, en Linda, hoe gaan we verder? Want het was een congres van 2 dagen. Hoe gaan we verder met 4? Hoe zit het in elkaar? Kijk, wat mij betreft, dan ga ik ga je mijn droom vertellen. Ja. Of die gerealiseerd gaat worden, maar ik ben wel graag resultaatgericht. Sonja en ik hebben een droom. We zouden heel graag een veilige veste op Curaçao neer willen zetten. En wat versta ik daaronder? Een veilige veste is voor mij een veilige plek. Dat is 1. Een plek waar mensen die niet veilig zijn, veilig kunnen verblijven. Een tijdje. Dat is 1. Je bent niet alleen op die veilige plek, ondertussen werk je ook aan jezelf. Want een verleden heb je, maar aan een toekomst kun je werken. Dus we gaan niet alleen maar pamperen, oh wat ben je zielig. Nee, het is heel vervelend wat jou gebeurd is. Maar we gaan aan de toekomst werken. We gaan terugblikken om de vervelende ervaringen te gaan verwerken. Om weer verder te kunnen in het leven. En een veilige veste biedt niet alleen veiligheid. Maar er wordt ook behandeld. Dus je wil het liefst dat de psycholoog of de psychiater daar komen om daar de mensen te helpen, te behandelen. Dus de behandeling daar plaats laten vinden. Ook maatschappelijk participeren. Weer terug naar school of in een soort blooming bakery of iets anders. Weer aan je cv gaan werken. Dat je weer kansen gaat maken op de arbeidsmarkt. En ook een agenderende rol. Dus ook dat je wat onzichtbaar is, zichtbaar maakt voor de samenleving waar je in bent. Dit is wat er gebeurt in onze samenleving. Daar willen we een halt toe roepen. Ja. We willen dat dit stopt. Dat totaalconcept zou ik heel erg mooi vinden als het lukt. Om daar een aantal partijen aan te verbinden die zeggen, en hier willen wij op investeren. Dat is wat Curaçao nodig heeft. Ik wil daar heel graag een bijdrage aan leveren. Ik wil er alles aan doen om het mogelijk te maken. Zeker. En we zoeken eigenlijk partijen, ook het bedrijfsleven, die zeggen we willen investeren in onze samenleving, in onze mensen. En ik hoop, en we zien al een aantal hulpverleners die zeggen, oh wat zou het heerlijk zijn als we de krachten een beetje gaan bundelen. En met elkaar, en niet een klein eilandje hier waar een beetje hulp wordt geboden. En daar, en daar, en daar. Al die versnippering. Samen sta je sterker. Ja. Me da contento de papi como se llama con mi programa nota assinalado conosco bij papi mucho más tanto. Paso me te querer nos 5 lenen je moet terug. Zeker. Ik wil echt uitgebreid. Ja, zeker. Ja.